Kom je speciaal voor mij? Ja! Nou, wat gezellig. Ja! Zal ik naar buiten komen of Nou, wat wil is jij dat? naar binnen? Nou, ik vind het wel lekker om naar binnen. Ja, doe maar. Nou, denk om de rommel. Timmy! Kom. Kijk binnen. Denk om je voeten. Hier gebeurt het. Houten urnen, houten vazen, houten schalen, houten kandelaars, tafels, krukjes. 2 jaar geleden ongeveer ben ik ontslagen. En dit was mijn hobby. Niet om urnen te maken, maar wel een beetje om hout te draaien. Voor vrienden en familie. En ik denk, nou, dan ga ik van mijn hobby maar mijn beroep maken. Dus zodoende kom ik in de urnen. Maar hoe ben je op het idee gekomen om urnen te maken? Nou, omdat urnen, dat spreekt me gewoon aan. Niet dat de dood nou mij zo verschrikkelijk goed aanspreekt, maar de urnen wel. Ik vind het gewoon leuk om te maken. Kijk, een kandelaar kan iedereen, of een schaal, dat kan ook iedereen. Mensen met een draaibank. Maar urnen is toch iets bijzonders. En ik wil juist urnen maken die niet op een urn lijken. Ik heb verhalen gehoord van mensen die hebben dan opa of oma die zitten in een urn. En als er dan visite komt, dan wordt de urn gauw naar boven gezet. Omdat de visite dat misschien een beetje luguber vindt, of eng, of raar, of vreemd. Dus ik wil juist urnen maken wat niet op een urn lijkt. Zodat opa of oma gewoon lekker in de kamer kan blijven. Ben je al lang hier naar je beeld ik? 5 jaar, 2011. Want je komt hier net wel uit. Nee, ik kom uit Duivendrecht. Dat is een dorpje vlakbij Amsterdam. Helemaal omsloten door Amsterdam. Hoe kom je naar hier? Ja, mijn vrouw wilde hier wonen. Mijn vrouw komt uit Taiwan. En als goed huisvader heb ik haar Nederland laten zien. We zijn in Zeeland geweest en in Brabant en Utrecht. En ook natuurlijk de Afsluitdijk. En een beetje in Friesland rondgereden. En op weg naar huis toen zegt ze van, nou daar wil ik wonen. Ik zeg, waar wil je wonen? Ja, zegt ze, waar we net geweest zijn. Ik zeg, nou, dat doe je toch niet? Die zegt, je gaat niet tussen die Friesen wonen. Maar nog geen dag spijt. Nou, ik kwam in aanraking met een dame. En die vroeg aan mij van, kan je ook dildo's maken? Ik zei, ja, hoe bedoel je? Dildo's? Ja, dildo's. Hoe ziet dat eruit? En hoe groot, hoe dik, hoe lang? Dus je had een paar maten opgegeven en foto's van hoe het eruit moet komen te zien. En ik zei, nou, ik ga het wel proberen. Dus dit zijn mijn proefstukjes. Dit zijn proefdeeldoos? Ja, proefdeeldoos van of dat zo goed is. Dan probeer je eerst alles. Ja, ik probeer alles. Je moet wat, toch?